Welkom bij de derde aflevering van De Geheimen van. Na de ondergrondse geheimen van Kasterij en Venray gaan we vandaag weer op zoek naar een nieuw geheim. Dit keer gaan we op zoek naar het geheim van Oostrum. U bent lid van de historische kring hier in het dorp. Dat klopt, ja. En u kent dus vast heel veel geheimen. Wat is nou het geheim van Oostrum? Nou, dat kan heel verschillend zijn wat voor geheimen we hier in Oostrum hebben. Want ja, een groot dorp, veel voordeuren en we weten natuurlijk niet wat er allemaal achter die voordeuren gebeurt. Maar ik heb wel een paar ideeën wat het zou kunnen zijn. Als we hier nou langs kijken, dan zien we hier het bolwerk staan. En veel mensen weten niet, als je door dat gat kijkt wat er is, dat je dan precies naar de kerktoren kijkt. Nou, dat weten veel mensen niet. Andere zou kunnen zijn, op de kerk zelf staat een kruis en dat is het zogenaamde maalkruis. Het maalkruis is een teken dat vroeger de schepenen van Oostrum hier mochten rechtspreken. Dat kan een geheim zijn, maar het derde, wat ook nog mogelijk is het bolwerk. Dat is een monument wat hier ook verderop ligt. En wat mogelijk, ja, of dat is destijds door de carnavalsvereniging, is dat onthuld met een organisatie van een BCL-treffen hier. Dat zou het derde kunnen zijn, maar ik vermoed haast dat je bedoelt, of dat het mogelijk is dat we toch uitkomen op het Transcedron. Wat is het Transcedron? Het Transcedron is een kruiswerkpark wat gekoppeld is in feite aan het kerkhof van Oostrum. Vroeger was het zo dus dat bij een kerk altijd een begraafplaats was. In Oostrum is dat anders gelopen. Die begraafplaats ligt een 500 meter hier vandaan. Maar ja, rondom die begraafplaats is dus de kruiswegstatie is daar opgericht. En een kruiswegstatie is in feite een vertaling van de lijdensweg die Christus heeft gelopen. Vanaf zeg maar, de veroordeling van Pilatus tot aan de begrafenis daarvan. En meestal zie je in elke kerk wel zo'n kruiswegstatie. Alleen hier in Oostrum hebben we er een in de kerk, maar ook een paar honderd meter verder weg. Uit hoeveel staties bestaat het Kruiswegpark? Het Kruiswegpark bestaat uit 14 staties. En je zult straks wel, als we daar een kijkje gaan nemen, zien dat het hier wel iets anders is opgebouwd als je meestal in een kerk ziet. Inmiddels zijn we aangekomen bij het Transcedron en staan we hier bij de eerste statie. Wat kunt u vertellen over de eerste 11 staties? Nou, dan wil ik eerst even nog wat vertellen over het Transcedron. Het Transcedron is dus een plaats waar dus het eindpunt wordt gehouden van processies. Was vroeger de bedoeling. En het lag er al eerder dan het kerkhof, want dat is in 1921 pas gekomen. En het Transcedron is eigenlijk rond 1909 is dat gebouwd als op een voormalige schuttersweide. Dus op de plaats waar de grot die we straks zien, stonden dus de schuttersbomen. Er werd geschoten. En de staties, nou dat zijn 11 staties. Die zijn een ontwerp van architect Martens uit Venray. En het is gebouwd in een eclectische stijl, noem ik dat altijd. Een mengeling van 2 stijlen. Je hebt de neogotiek, dat kun je dus zien aan de buitenkant. De mooie vormen dus, die bij elkaar komen, de zandsteen vormen en binnenin het eerlijke materiaal zeg maar, van de gele stenen. En dan krijg je dus het siersmeetwerk, dat is Art Nouveau. Het is de tegeltjes zeg maar, daar staan trouwens ook, als je dat zo ziet, de begunstigers op. En dat waren meestal mensen uit de buurt. Welgestelde, maar dat waren ook pelgrims, bijvoorbeeld uit Helmond of nog verder Eindhoven, die op doortocht waren naar Kevelaar. En processies die hier dan doortrokken, die eindigden hier dan met een mis die werd opgedragen boven op de grot. En ja, dat was dan het einde van de pelgrimstocht naar Oostrum. We staan hier inmiddels bij de 11e statie, een cruciale statie in het verhaal. Kunt u daar eens wat meer over vertellen? Ja, dit is de 11e statie in de kruisweg. En in die 11e statie wordt uitgebeeld dat Jezus aan het kruis wordt genageld. We hebben nog 3 staties hierna te volgen. En dat is juist het grote mysterie eigenlijk van dit kruiswegpark dat we hier in Oostrum hebben. Waar gaan deze laatste 3 staties over? De laatste 3 staties gaan in het kruiswegverhaal over het uiteindelijke sterven zeg maar, van Jezus. Bovenop de grot
kun je zien dat Jezus aan het kruis is genageld. Hij hangt aan het kruis. Dan zie je beneden in de grot, zie je dus dat Jezus van het kruis is genomen. Hij rust in de moederschoot. Het wordt ook wel de bewening genoemd. En het is eigenlijk een replica van de Pieta van Michelangelo, die in Rome in de Sint-Pietersbasiliek staat. Dan komen we, als het goed is, bij het meest mysterieuze van het gedeelte, de afsluiting van de kruisweg, de 14e statie. En die wordt afgebeeld binnen in de grot. En kunnen we daar ook een kijkje nemen in de grot? Ja, zeker kunnen we in de grot kijken. In de grot is dus de laatste statie dat Jezus in het graf ligt en die wordt daar afgebeeld. Het graf wordt bewaakt door de 2 engelen die we hier achter ons zien. Dat zijn 2 engelen die zijn afkomstig van het klooster Jeruzalem toen dat verkocht is aan de gemeente Venray. Ora pro nobis, Sancte Michael. Ora pro nobis, Sancte Gabriel. Ora pro nobis, omnes sancti angeli et arcangeli. Ora pro nobis, omnes sancti creatorum spiritu ordine. Ora pro nobis, Sancte Ioanne Baptista. Ora pro nobis, Sancte Joseph. Ora pro nobis, omnes sancti patriarche et potente. Ora pro nobis, Sancte Petre. Ora pro nobis, Sancte Paule. Ora pro nobis. Tot zover deze aflevering waarin we het geheim van Oostrum, het Transcedron, aan u lieten zien. Volgende keer zijn we op bezoek in IJsselstein. Hopelijk kijkt u dan weer naar de geheimen van.